Hoe heet de formatie die nu voor me staat? Tijdloos. Hoezo tijdloos? Nou, mateloos. Maatloos wouden we ook doen, maar we hebben het op tijdloos gehouden. Nee, we zijn een nieuwe formatie in Nederland. En met Ramon Beense, Dario en ik, Albert Nicolai. En we doen het lekker met z'n drieën, de krachten bundelen. En er is nog genoeg te doen in Nederland qua muzikaal gebied. De nieuwe toppers? Ja, we zijn nu bezig met ons glitterpak. We zijn Dus, begonnen. alleen- We hebben niet zoveel geld. We zijn begonnen met een paar dingetjes. Ja, lovertjes hè, ook. Hè? Ja, we lovertjes krijgen we zo op Ja, die dus dingen. die moeten we over elkaar heen leggen, dus dat duurt eventjes. We hebben heel veel lol. En dat merk je dus, of je nou een solo carrière hebt, is dat alleen onderweg, alleen op de bühne of met z'n drieën. Dat is veel, ik vind het leuker. Ik wil niet zeggen dat onze solo carrières weggevaagd worden. Nee, zeker niet. Die hebben we allebei nog, hebben we gewoon ernaast staan. Maar met z'n drieën is het super gezellig. Wat kunnen mensen met tijdloos nou verwachten? Feest. Een heel uitgebreid programma. Dus dat het echt van de jaren 70 muziek tot Nederlandstalig tot, nou noem maar op, alles wat feest is. Wat leuk is voor de mensen om te horen. Mijn site is natuurlijk makkelijk, www.dario.nl. Onze site. Mijn site heb je het over. Onze site is in aanmaak. Ik denk dat die inderdaad ook met starten van 2010, dat die vanaf 1 januari online is. Maar ze kunnen het hebben bij Albert Nicolai, Ramon Beens of bij Dario. Als jullie willen boeken, maar gezamenlijk, waar kunnen ze dan terecht? Dat regelt Dario in principe, dus laat Dario het wel maar even nemen daarbij. Dat is bij Geels Evenementen. De bekende bureau zeg maar, in Wieringenwaard. Waar we ook zo meteen in januari weer met z'n allen het nieuwjaarsfeestje gaan doen. Het is een jaarlijks terugkomend iets wat hun organiseren in een Bob Saloon in Uitgeest. Ja. Waar jullie denk ik ook weer bij zullen zijn. Dus daarom het gaat door. Het feest moet er zijn. En dat is iets wat een positief ding is voor de mensen in de muziekbranche.